Tussen Tilburg en 's-Hertogenbosch ligt het dorp Biezenmortel, waar in 1919 een Kapucijnenklooster werd gesticht. Het gebouw staat er nog steeds en is nu groepsaccommodatie Beukhof. Ik heb eigenaar Henk even opgezocht, want ik heb deze klok hier zien hangen, maar dat schijnt niet zomaar decoratie te zijn. Wat is het verhaal achter die klok, Henk? Dat is een klok die werd vroeger gebruikt om alle mensen hier van de tijd te voorzien. Die zaten door het hele gebouw. En je kunt hier nog trekstangen zien. Die gaan naar de klok, naar de moederklok zelf. En vanuit die moederklok werden al deze klokken bediend, maar ook een aantal wekkers. Ah, dan wil ik die moederklok wel even zien. Gaan we even kijken. Loop even mee. Ik ga zien. De moederklok, kijk nou. Ja, dat is de moederklok. Dat is werd, met kruisstangen werden al de klokken in het gebouw aangedreven. Die klok die we beneden net hebben gezien. Je kunt hem ook als wekker gebruiken. Onder die wijzerplaat zit een koperen plaat. Daar kun je pinnetjes inzetten. En dan kun je hem als wekker gebruiken. Oh, je kent ongetwijfeld korte metten. Ken je? Korte metten, nee. Ja, metten is een heel vroeg gebed. Heel vroeg in de ochtend. S'morgens om 6 uur. Ja. Vroeger werd er in de kloosters niet gestookt. Dus dat was metten. Korte metten maken. Konden ze weer terug naar bed. Hadden ze 2 keer nacht. Kijk nou, daar komt het vandaan. Ja, Tamara, weer wat geleerd. En wat zijn dit dan? Celletjes. Ja, dit zijn de cellen waar vroeger de paters woonden. Met allemaal eigen badkamertje. Die hadden hier een bed. Nee, die hadden geen badkamertje destijds. Alleen een wastafel. En zelfs eigenlijk nog geen wastafel hebben, later de nonnen erin gebouwd. Ze hadden hier gezamenlijke plaatsen waar ze konden douchen en hun voeten konden wassen. Ja. En dat zijn de kleine celletjes waar ze woonden. When our worlds collide, I'm gonna drown you out before I lose my mind. Ik heb gisteravond iets zitten drinken met Lisette. En Lisette, die is hier met een heel gezelschap. En wij gaan eens eventjes kijken wat hij hier aan maakt. Augmenting. Hallo Lisette. Sorry, mag ik jou heel even storen? Nou, we hebben gisteren wat zitten drinken. Mm-hmm. Kan je nog eens vertellen wat jullie hier precies komen doen? Ja, we hebben hier een bijeenkomst met de jongeren uit Noordwest-Europa. En ons doel is eigenlijk om een steentje bij te dragen aan een positievere maatschappij. En wat doen jullie hier dan allemaal? Wat voor een soort activiteiten moet ik dan aan denken? We hebben hier nu een klein groepje, zeg maar. Maar we praten hier wat. En we hebben ook een groter programma beneden in de zaal. Maar we sporten ook buiten en heel veel spelletjes. En komen jullie hier vaker ook? Ja, we komen hier ook met verschil, soms met families, dus met gezinnen. Dus dan is er ook een speeltuin voor de kinderen beneden. En er zijn terrasjes waar de iets oudere mensen ook kunnen zitten. Dus ja, het is een hele fijne plaats om met elkaar samen te zijn. Hartstikke leuk. Ik ga jullie niet verder storen. Ga lekker verder. Hele fijne dag vandaag. Dankjewel. Tot later. De cellen waar tot 1966 de Kapucijnen woonden en daarna de nonnen, zijn omgebouwd tot moderne hotelkamers. Lekker appeltje, Tamara? Nog niet rijp. Heel zuur. De Kapucijnen die waren zelfvoorzienend en hier in de tuin stond het vol met allemaal appelbomen, perenbomen, groenten. Nu zijn dat sportvelden geworden met onder andere een jeu de boelbaan. We gaan terug naar Yvette.